lekker gezellig. Hier zullen wij staan vaste radio natuurlijk. DJ, geef me something aan de mensen genieten. Geef me iets lekkers aan de mensen genieten natuurlijk. Hier zo live bij Stan vaste radio. Okay. The dealer was they can play, man. Sabi! Yes, ja! Asane wasi hier zo live bij Stan vaste radio. Papa! Takangalisma, Papa. Takangalisma, Papa. One more time. Run it for me. The dealer was they can play, man. Juist, zijn jullie er klaar voor? Stan vaste radio. We maken gekke dingen. Kijk op de tour, dit Afyon Boys bazen van de club. Ik kan weer maar zeggen of je weer maar toe gaan chatten op paasje. Wat wil je? Stem maar voor. Kijk. Boko, en we zullen naar ons weg. Oh. De bazen van de clubs! Live en Stan vaste radio! Yamugo! Hey! Jij moet hè? Subida. Afyon, dat wordt dat hier rediging. De bazen van de clubs, Baya. Oesama is toch? Hé, ik vis hier aan de lucht toe. De bazen. Afyon Boys. Hey, Lobitorida. Nee, met tegen. Natuurlijk hier zo live bij Stan vaste radio. Ze zijn gearriveerd en we gaan er gezellig de tegen aan. Bigge Apple, je vrienden, bigge Snapchat, hier. Het gebeurt, Facebook, alles zo toestaan in tak. De heren van Afyon Boys daar zijn. Stan vaste radio samen met MC Mookie, DJ Silence. En natuurlijk niet te vergeten, de bazen van de clubs, themself. Yes, ja! Afyon Boys, goedenavond, heren. DJ, stop die thing. Stop it, give me something else, make the people enjoy that. We're gonna talk with Afyon Boys. En dat is dan minder in het committee. Afyon Boys, goedenavond, heren. Goedenavond. Radio Stan vaste. Juist, alle de fans zijn voor de Kuno. Juist. Mooi Tori natuurlijk. En misschien wat er aan dat meteen, maar ik vind nog dat de antwoord. Original Kenny natuurlijk al lang en is dat nou af, maar zijn er veel maar gaan radio. Nou, even je vindt maar nou radio. Even. Goedenavond Kenny. Goedenavond Mookie. Ja. Nee, ik go boem wat ik zo. Ja, natuurlijk. Ja, Gires, maar Odi met de Ganitaki naar Afyon Boys, de bazen van de clubs. Jawel, goedenavond Nederland, Suriname, Aher Kondri, Alasma, ja, Afyon Boys, de bazen van de club, ja, de verse jongens, ja, Isafa Azandebra, altijd Afyon Boys, de shooty. En we bar alle de fans, we zijn in Rotterdam, ja, Rotterdam, Almere, alle de passie, Kenny Boy, Coffee Voice, groet jullie allemaal, ja, Surimaribo, ja. Natuurlijk. En het is ja, de leadertypes als Stomfutu. Wokari Stomfutu die de nade. Je na Stomfutu, want if this no ben de Afyon Boys no bode Kenny, Willy. Oh, natuurlijk. En hij is a.k.a. beter bekend als La. Yusuf hier is maar hoe die de fans. Ja, altijd de fans dat vonden, als we chillen, we genieten van het leven. We genieten van alles dat positief is. Dus Afyon Boys, kunnen we naar radio, kan we een nieuw CD. En veel luisteren en dansplezier toegewenst.
Dat is gevolg, ja. We nou, dus, maar Avion Boys, we gaan direct, maar dat doet niet. Ja, de E-team. Ja, de E-team weten we kennen natuurlijk. Juist. We vallen direct met naar E-team, met kan en dan boven naar direct en de. Hoeveelste CD is deze? Hoeveelste CD is dit van Avion Boys? En dan heb ik het over Suriname en Nederland. Hoe nou in Nederland, sorry. Hoe je volledige Avion Boys. Wat ik al zo evil. Hey. Als je weer rekent. Ja, Hey. dat is zo. Hoe zat dat Suriname? En dan ben je bij wie Trollobe, bij wie Kaleko, bij Vrij Doro. Suriname is het 3. Nederland. Om ik morgen voelen. 3 plus, Apco 3 plus. We rekenen, lala we rekenen. Korteki. Korteki, bakarati yang Vrij met prik. Vrij met prik. Dan je bent Apco Alive. Alive met Suriprofs. Dat is Surikasiko Profs live. En bakal live, dat ik kies. Je ziet dat gaat te redden. Ja, bakal live. De Suriname naar 3. Nederland is plus, dus Nederland door naar 4 dat naar Wobronding. Ja. En dan bakal Wobronding, dan kies Jam Jam. Ja. Nee. Het is al live. Ja. Live, Italië met de wereldkampioen. Weer blauw. Ja, Italië, kampioen, Champions League. Ja. Juist. Je zou niet Champions League, sorry. Dan is Jam Jam. Maar zie, ze mogen dat tellen. Je hoort dat tellen mee. Je hoort dat tellen mee. Kenny, je hoort dat tellen mee. Want dat scoren, ja, ik was scoren baka. Je hoort dat Jam Jam. Baka Jam Jam, dan gewoon naar... En stop, drap je horen, want dan we zoeken zomaar samen morgen van antwoord. Hoeveel CD's? Ja. Alsjeblieft. Maar doe nog één. Geef maar pen. Visa Holland, Shabin, Avion Boys, Lovia. We verstappen. Lekker gezellig Avion Boys live en staan vast de radio. Moet even pauze zijn. Dat wat dacht je, er is genoeg. Natuurlijk om met de Avion Boys natuurlijk te bespreken. De 2 headzangers. En we hebben het dan niet over de drum of een scratje, maar van Mansai Orgo of Fatrawaning, van je Karasan Santana, van Manning, Basquitaranga Pini. Nee, de headzangers hebben we natuurlijk hier zo lang bij staan vast naar de Unani. Ja, natuurlijk stem af. En de Mansai Sukufe bel natuurlijk 010 843 5060. Avion Boys Uyeratori 010 843 5060. Je bellen voor stang, big up, je bellen Sukufe die antwoord. Want we houden er natuurlijk lekker gezellig. De reden waarom Avion Boys eigenlijk ook hier is, gaat omtrent hun laatste CD. En als ik het heb over de laatste CD, Avion Boys, de laatste CD, natuurlijk waar jullie mee uit zijn gekomen. Ik heb hem hier gemaakt. Dat me want dat is zakelijk toch? Ja. Dat nou want sami op ime anunu. Ja. Nou want hier op de achtergrond. Juist. Ja, natuurlijk hier zo lijkt bij Staan Vaste Radio, de boys van Avion Boys. Ze zijn de bassen van de clubs. Maar voordat we verder gaan ekelen, DJ stop die thing. Give me another music and the people enjoy from it. Give me another music. Please, run it. Yes, ja natuurlijk. Avion Boys, waarom zijn jullie gekomen met de CD genaamd Sakiliki? Ja, zakelijkie met elkaar is zakelijk. Dus als we gewoon tegen elkaar ting, van die bego naar tenja zo, vanaf a crisis, alle soort zang dat die komt sa, je alasma, ik draai een TCC of zang omelisi, voor denki, zang oudo, zang belangrijk. Je begrijpt toch? Dus en dat na idee eigenlijk van Pokodisi. Okay. Gewoon als je om je heen kijkt, zie je dat iedereen als een contract moro, is dat toch? Als een serieus moro, is dat toch? Dus als een dag geeft en nemen, ik kom moro zakelijk, Joseph kom moro zakelijk. Als een gewoon zakelijk in 2016 met elkaar is zakelijk. En dan zo elkaar in een Okaanse dialect.
Dat zakelijk. Oh, dat nasa ni wa aucransi. Ja. Want dat sami komen op schrijven dat de one side moet of tap see. En de one dat er no kenny. You schrijf aan one de side moet of tap see. Rigeri no. Baas van de kop steken no. Kenny. Goedenavond Kenny. Lange tente no je naar radio zo dansen zo aan het podium dus je onlies. De dichtbij zijn de mensen de app aan you. En ja maar ik ken. Maar die daarna de biggest mas even was sabitak. Maar dat zo maar na Kenny sa moekje jompo zo die dan. Jawel, mina, ja, ken ik gewoon, ja, meer bekend als Café. Is een vast aan de bar, ja. Ja, is dat daar afje boys na kapoku sa fala sa is mo yere. Mina masrana boy fight again ba. Ja, maar strana dan tapse boy ja. Modo rechtstreeks uit het binnenland is. Ik ben een Saramakaanse jongen en Sama Kadikare. We zijn in Nederland, we maken muziek, we maken desma Arki Saranasmas, Surinaamse gemeenschap. We hebben alles in huis voor jong en oud. En als je zegt we hebben alles in huis, ligt van je takje we hebben alles in huis, je hebt tap C. Laatst kijken we op YouTube en dan zagen we op clip van je wang pas, doe je pees, doe je wawaji, in Suriname en zingen. Ja. Wat bedoel je met, is dat zo'n pokoe bedoel? Dat je bedoelt, jij bent het, ja. Ja. En zei je bedoel aan jij bent, je zegt we hebben alles in huis? Ja, look in een lobby, in een lobby soort circuit dat je dat is. Ja, een vrouw aan een man of. Je moet bewijs je vrouw dat na asma zijn van Libanon. Dus nou, dat neemt ba. Want als we het horen, als we het hebben over Afyoung Boys, Anes, dan kom ik weer bij jou. Terwijl je hebt Afyoung Boys, de biggest man je hebt Afyoung Boys, dat de regen dat awalo moserij, aan de soort zijn dat die behal, aan dat zie. Ja, maar look on. De klant is altijd koning of koningin, voor wat takamang. Look on a pair play. Na dape sa des mawani, des ma say bookyo. Na asan sa des mawani here, dat je play. Logo if you go play you bigis man, logo like soms uit noodgevallen, na mij comfort. Bij Afyoung Boys play bagi was 70 jaar man. Het was in Amsterdam West toevallig. Waf de band bij man sa moest play eigenlijk dape. De Afyoung Boys, a jeugd van familie, kies ik Afyoung Boys. If Afyoung Boys kon dape, de Afyoung Boys no man go na a huisstijl. We moeten ons aanpassen. Klopt. Aan de mensen die daar aanwezig zijn. Klopt. Is dat wat ik bedoel? Dus na Sasanego. Dus Afyoung Boys, hoe discrimineren we plegen alles maar. Ja. If we go bij Japanese de hoe je dat ere Japanese bij loop zo een pokoe. We hebben Afyoung Boys en dat kan gewoon direct. Maar dat is zo. Maar dat is zomaar voor ons dat in. Als een nou team, als een ego vanzelf. Het automatisme. Amasa abe aan moment dat ik loco mo proberen ko dape. Aan moment dat nou zo als aan go. Begrijp je? Dus als dan we passen aan, dan ik va bepaalde band, de mego play, koot al even kankatri, maar ben ik op niks aan de hand. Je ziet dat als dan ben naar jeugd toe jongen, dan staan maar op play dat je. En wij passen aan toe. Als dan ego. En dat is met Afyoung Boys. Dat is gewoon in als dan ego in poco. Alsjeblieft. Dat wil doen natuurlijk hoor. Dus dames en heren, jongens en meisjes. Hoe je dat hoor? Afyoung Boys, de kumoro furu, we nak go isaba katokuru funu. Maar moet je elkaar Surinaamse rock. Maar if we go play wasani pe asan de algemeen, if we go play qua hoeveel bijvoorbeeld, dan is dat in play wasana een poco. Alles man verstaan. Een poco sabi de jaren ba in pas in op adoro kom. Je kan go direct rock. Ego he. Ja, asan ego op maat. En hoeveel jaar bestaat Afyoung Boys al? Look no, Afyoung Boys a jarija, we vier a sweet 16 van band. No verwarring. Dan gaan we alles samen na. Sweet 16, we vieren in oktober maand. Dus standby. Veel bekend als een Kabula band. Zijn er je kon naar een thema tak lobby en te we tak about lobby naar echte lobby en tak een valse lobby naar lobby. Want dan we go actie ouders, we actie ma, we actie patak, mag ik naar hand en te we tak about hand en tak naar trofee naar linga, maar na vijf konta thema dat. Kijk, Luku, als aan een punt voor, if you Luku boom, if you go argue Afyoung Boys voor Fossi. Afyoung Boys eigenlijk is geen Kabula band als ik het zo mag zeggen. Afyoung Boys nou een Kasiko band, maar Ugo mee naar ate eventjes, naar sa publiek bij one eventjes. Omdat Luku Anes le feest Anes ja, misap tak Anes kan zingen, misap tak Anes kan zingen. Is dat weet toch? En kan ik ook zingen? Ja. En de ook sa Anes make in a verleden, sa Afyoung Boys make in a verleden. Dus maar klant eka uno tak ema faka uno kan
Faka, uno kan zien zo'n pokoe mooi rustig pokoe daar. Realiseer me schreef ik dacht, maar Faka, maar ik kom mee een soort lobby pokoe. Dat ben je beginnen en jij bent het ja. Dat mijn oude CD me missing, want zo staan toen, dat pas CD is met een kleine kusje ding. Is dat het dus ja, we kunnen het gewoon doen. Is dat het toch? Na staan eerst je tak astrati ijs, dat je ding. Is dat het toch? Oké. Nou, dat moet Af Young Boys. Ook te bereiken of te volgen via Facebook, maar tegenwoordig naar social media. Ik had nog. Even naar social media in sap PMD, in sap familie, bureau, sap sang. Af Young Boys ook te volgen via Facebook onder de naam Af Young Boys. Avion Suri de. Oh, sorry, ik dacht ik zei. Ja, Avion Suri de via mijn naam leider. Ik kan volgen me. Anees Lo Isashar. Dus Masavi. Dus je hebt Avion Suri en leider op Facebook toe. Dus Anees Lo Isashar. Maar tapa app alles zo sani. Ja, maar ik heb ben kisi. Ben is nog moeilijk voor bereik. Ik contact met een feestje in een boy de. Je moet aan een boy van vier verjaren. Alles wat aan gebeurt. Dus de boy die zien de moeilijk voor bereik. Niet moeilijk natuurlijk. De heren zijn uitgekomen met een nieuwe CD genaamd Sakiliki. En ik heb er 3. Ik heb er 3 om natuurlijk gratis uit te delen. Maakt niet uit, al woon je buiten Rotterdam. Via Vader Mayeka de PostNL hè. En kan je ook visita België, visita Frankrijk man. En maakt niet uit je archie, je mag meedoen. If you win it, en kan je ook in afkonteken tak. Dan mijn Mayeka Rotterdam staat vast of konteken. Staat vast en zenden kom met je in je brievenbus. Ik heb 3 van de nieuwe CD's. Laat me even voor degenen die via Facebook kijken. Laat me jullie even weten hoe ja maar. Bij 3. Ja toch, ik heb er 3. Wie oh wie? Wel natuurlijk er eentje, je hebt er nog niet. En misschien heb je het wel op je telefoon, want iemand heeft voor je gestuurd. Noem je dat nee, Terry. Look ja, vers, vers. Hè? Vers aan de achterkant. Een aantal nummers, ik ga niet zeggen hoeveel nummers. If you know, aben, look, camera maar wel. Camera jam tapu ja zo. Zijn SBS 6, RTL 4, NPO, Veronica wel. Is er een dam tapu? Je volgt natuurlijk. Ik ga heel gek doen. Wil jij een van die CD's? Heb je nog geen CD, maar je wil een CD van Af Young Boys? De eerste beller of belster. Als zij bellen, de eerste koe naar uitzending. Voor jou is die CD gratis. De eerste gaat eruit gratis. Je hoeft geen antwoord te beantwoorden. Je hoeft niet 010 843 5060. We lukken zomaar erbij. Een maandelijkse MB of een jaarlijkse MB. 010 843 5060. De eerste beller of belster. En dat is die maakt niet uit. Wie is Groningen? Dan je hebt hoek van Holland hè. No. Ja, kon er een foto dat pakken op Grof Holland van hè. Vlissingen. Hij zei, dat varen. Dat is een idee. Nou, iedereen mag natuurlijk meedoen. Klop, goedenavond tot en met wie? Goedenavond en tot wie spreekt Moekie en Af Young Boys? Hoi Bea, goedenavond, alles goed met u? Goedenavond Bea. Hey, zingen opnieuw. En als je eerst dan ken je wat dat weet je samen, je kan zingen dame hè? Goedenavond Bea Ravenstein. Hey, maar stop, ken je voor zoek aan jou. Hoe weet je zo precies alles zo puntje bij I? Dat gaat vanzelf naar gewoon toevallig. Is dat automatisme? Kenny. Goedenavond Bea. Nou, goedenavond Bea, alles goed met jou? Of met u, of met, ja. Wel, met Moekie gaat mooi flink. Af Young Boys, ik weet dat niet hoor. Hoe gaat het met Af Young Boys? Dat gaat heel goed, prima. Mooi, natuurlijk. Ja. Nou mevrouw Bea, u heeft gebeld, de CD is van u. Heeft u die al? U heeft hem nog niet. Wel, nou, omdat u niet heeft gebeld, is hij van u. U heeft er eentje, u kunt er lekker van genieten. Alsjeblieft! Hip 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 hip! Hoera! Ben je dan bem zingen? Ben je dat zo doen voor je moeten zingen? Is Sakiliki, ja, je hebt het al. Nou, Bea, vanaf maandag weet u waar u moet wezen, hè? Alsjeblieft! Doei doei! Ja, hoe is die gekker worden? Gekker, ik heb het altijd, kom met iets lekkers. Gekker, goedenavond gekker! Gekker! Wacht, no kokano, wa switch mo foto, ja. Wacht, kom draaien camera. Dames en heren, de fans van Facebook. Look, ja, die zijn nou acteur voor Gekker TV. Die zijn la. Gekker, goedenavond. Nou, no kan dit nou. Goedenavond.
Goedenavond. Nou, mooi zo flink. Hoe gaat het met je? Rustig. Lekker natuurlijk. Gekke tv. God de rest. Bueno, god de rest. Ja. En hoe gaat het met gekke tv? Failliet. Failliet. Nee, ik ben daar maar brief. Dan zit je mooi hier zo naast Afjong Boys natuurlijk. Tegenwoordig, je hoort het man, jij zelf bij één. Ja, ik ga het zeggen als een van de leden van Afjong Boys. Wat kan je de luisteraars bieden om natuurlijk naar de voorverkooppunten te gaan waaronder Billboard Records staan, vaste radio, om de CD van Afjong Boys Sakiliki te gaan halen. Want you know of de straat Malik Manga Muki. Ja, en de gekke Muki na wang, naar de comedy man, Mickey geniet. Gekke, waarom denk je van ze moeten de CD gaan halen? Ja. Die jongens zijn goed bezig toch. De meiden doen zijn voor de fans. Klant is koning als hij die man dat dekkie ziet. Loco! Amamula. Amahula! Nee, op zo. Leef als een gek. Leef als een gek natuurlijk. Maar zoals je zegt, leef als een gek. Dan ga ik jou een vraag stellen. Wanneer is de laatste keer dat je echt kan kunnen zeggen tegen Anijs of tegen Ken van Anijs Ken, Sam doe dadelijk die jongens no boy, boy, Afjong Boys. Wanneer is de laatste keer? Want je mag veel mee. You know, of the show man inderdaad, zie. Al dat uno takken wat elk weekend. Nee. Je Jim Matje. Zie je? Dus, sorry. Oké, natuurlijk. Leven maar één keer, hè? Ja, weet nog wat, leuk van mij opa betaki muki, ik ben geniet voor Jaguar lucht te dan zo sang aan ja ozono de dan. En dat mijn opa in op tegen. Ata no tide even mika charu ko no mama. Atala bosan. Ja, mijn opa taki voor Jaguar lucht te dan zo sang aan ja ozono de. Alles aan hem zoeken voor uit aan man. Natuurlijk, hier zal hij bij staan een vaste radio. De eerste CD, die is er al uit. Ik weet niet of de heren van Afjong Boys een tweede vraag hebben voor de luisteraars om te beantwoorden. Eigenlijk wil ik dat aan gekke vragen. Gekke, soms kom je ook met je gekke filmpjes. Geef me een gekke vraag voor de luisteraars thuis om in bezit te komen van de tweede CD. Ik heb er 3. De eerste is al weg, ik heb nog de tweede. We gaan met de tweede, het maakt niet uit waar je woont, buiten Nederland, in Nederland, buiten Europa, en kan je ook zo. Heb je een mooie vraag voor me? En dan moeilijk op te zeggen, want school je roept zak bij en dan lukt dat de a weekend juro. Dus een mooie makkelijke voel en man antwoorden. Heb je er eentje voor mij? Ja. Ja, ik denk dat hoor je toch. Mijn broer is een 7. Een gekke vraag, maar ik moet zeggen makkelijk, maar nog makkelijk, maar makkelijk. Ja. Heb je er een? Maak het simpel, wees de jongens. Wacht even, stop. Walibisma bellen, maar wacht die gekke, wacht even. Klap, goedenavond tot en met wie? Goedenavond en tot wie spreekt Muki en Afjong Boys? Hoi Iraida, alles goed? Ja, zeker weten. Je vrede veta gaat je sakin masara no masap tak je bij elkaar unani. Oh, je zegt. Nou, Iraida, mag ik je wat vragen? Is Iraida een 20-plusser of een 30-plusser? Een 20-plusser, omdat je een 20-plusser bent, krijg je een vraag van gekke. En dan als jij daar antwoord op kan geven, als je het goed hebt, als je het niet goed hebt, dan ga ik Anijs en Kenny lief aankijken. Misschien gaan ze denken dat moet je zeggen, ik heb zo'n uno da strafo zeggen, tiki praat. Gekke, wat is de vraag die jij voor Iraida hebt? Goedenavond, Iraida. Ben je er klaar voor? Wacht die, gekke, is er een look RTL 4. Alarm. Oké. Allemaal loco. Je ziet? Oké, gekke. Heb jij een vraag voor Iraida? Als zij het goed heeft, dat is aan jou. Ligt aan jou. Dat is gewoon een makkelijke vraag voor Iraida. Wie is de jongste speler van Afjong Boys? Hoor je naam Iraida? De jongste speler van Afjong Boys. Wacht Iraida, wacht Iraida voordat je antwoord geeft. Ik ga je het normale Hollands geven, hè? Ja? Wie is de jongste lid van Afjong Boys? Kenny.
Nee! Zal ik het net op Ja. Wat de eer. Iraida, wacht even, Afjan Boys, wacht even. Gekke, wacht even. Alleen Anees kan daar antwoord nu op geven. Anees, heeft aan kijk. Iraida goed? Kijk, ik vind het wel een complimentje richting Kenny. Wil ik dat eens zeggen. Maar die vraag is helaas, pindakaas. Niet goed. Dus dat is een Rowan Wang. Ah. De toesternis van mijn band. Dit is de jongste. Die is de jongste. Rowan is de jongste. Avance met cafés. Ah. Nou Iraida, luister eens goed. Ik ga nu heel iets geks doen, hè, Iraida. Speciaal voor jou ga ik heel iets geks doen. Luister. Afjan Boys, de CD is te koop. Bij Billboard. Billboard Temptation. Voor puntje Ja, euro. puntje, natuurlijk is dat daarna. Wel, Moekie. Niet te veel. Moekie gaat de helft van die puntje betalen voor Iraida. Mag dat? Natuurlijk. Graag. Ja, Iraida? Alsjeblieft! Voor. Ja, kijk. Wacht, want dan wil je Misaka direct nog. Ja, Moekie is Hey, wacht. zakelijk. Zakelijk hier, Wacht, maar mijn goeie zakken nog. Camera, look at jou, hallo Israël goeie. Jullie moeten niet in mijn zakken filmen, maar heren man. Nee, Iraida, jij hebt er eentje. Blijf aan de lijn, niet ophangen. Als je ophangt, ga ik er niet meer voor je kopen. Dus, oh, I just warm up now. Nee, natuurlijk, blijf aan de lijn. Van harte gefeliciteerd. Namens Moekie, kijk, zie hoe Moekie zijn zak voor je gaat, toch? Me love you toch, me love you toch, me love you toch. Dus ik heb er nog 2 te gaan. Blijf aan de lijn inrijden, want dan ga ik de gegevens, het een en het ander van je opnemen. En dan ondertussen gaan we lekker genieten van een van de nummers van de nieuwe serie van Afjan Boys, Saki Liki. Eén team, heren, jullie mogen het zelf zeggen. Welke van de nummers? Geef Nummer 7. Zeker weten, jullie mogen het zeggen, Afjan Boys. Ja, 7. Ik zal het niet weten, jullie mogen het zeggen. 7 mag goed. Kenny? Kan ik Kenny? 7? Maakt mij niet uit. Het maakt niet uit. Ze zijn allemaal goed. Alsjeblieft natuurlijk, hier zal het bestaan vast aan die Unani. Iraida blijft nog eventjes aan de lijn. Ondertussen dat de luisteraars genieten van Afjan Boys met nummer 7. Dan ga ik even snel spieken, nummer 7. Kabula Sweetie. Ja. Natuurlijk Diva, want een van de vrolijke liederen natuurlijk. Ja. En dames, is Ere dat... tot de vrouw, hè. Maar niet tegen de man is dat minolo blakke man. De man reflecteert dat moet je voor je dat zodat je zegt van een blakke man. Ja. Maar een blakke man, maar mina blakke man, het milo pito. Hij wat je dat doet. Ja, bizarre guys. Je hebt de rhythms, je hebt ook Daniel Vijgenboom. Tegenwoordig is gewoon solo artiest. Dus, en natuurlijk. Stop man, Afjan Boys Taki. Je zegt Danielle Vijgenboom is solo Ja, artiest. Luko. Eigenlijk, nadat je rest moest converteren, ja zo. Eigenlijk, Maar, bijna bij wat bellen toch artiest. Ja, je kan bellen live doen. Wat ben je man? Wat ben je man? Je ziet de boeien, look at telefoon. Wat ben je man? Meer bellen, die want. Danielle Vijgenboom, als maar die, je begrijpt? Dus Afjan Boys natuurlijk, natuurlijk die release. One man, ja bij de rhythms, ja bij Fade Tramaning, Tranga Rugi, zoals je zei Tranga Rugi. Zware guys, Maar voordat we verder gaan met Tranga Rugi. Tranga Rugi bekend voor de kinderen, maar ze is ook in dans, zo minder net is aan. Want Ja, velen kennen Tranga Rugi als natuurlijk, dat is dus attractie. haar specialiteit. Ja. Maar is dat terugbouwen een feestje, Afjan Boys en de organisatie die zie. Mocht zeggen HNC ook toe. Weet je, alles maar. Alles maar weer naar mama energie. En je moet af en toe een beetje variatie hebben. Ja. De ene keer je staat La Rochelle, de sexy black, in stem bij je toe. De andere keer is je corona, iemand daar zijn. Dus alles goed bent update, alles goed bent. Dus allemaal weer zoeken die van de tapu trouwens ja. Verandering. Oké, mooi natuurlijk. Zware guys, Afjan Boys rhythm is standaard in het concept. Dus dan... Maar wat is die succes achter Afjan Boys? Want aan no jari, na 80 jari, terwijl tak 80 aan tak 90 aan 100 toch. Ja. Maar Afjan Boys zijn een succes. Luko Asana,
zolang een klanti kan rekenen op jou, als een garantie, je kan bieden garantie, als maar dat je wist, zij gebeuren wist, zij dingen, alleen maar avion betekent een vliegtuig, dat is een Spaanse, dat is ook iets Amerikaans, jij zegt avion, ook Fransen zeggen, die zijn op hun BVC para-avion. Avion boys in Chile, a drive, taki de boye landen, a vliegtuig landen, maar er is maar job, dat vliegtuig is tegen. Goeie, ai, goeie. Dat is goed. Tegen zo. En zoals aan is de, zo ik in avion boys toe. Ik had een tijdje waar ik dacht van, ik heb lang gehoord, maar ineens dat is tegen goeie. Ai, goeie. Ik doe dat op. Daar boven in de lucht. Ja, zo even. Reno. Daar Natuurlijk. hij morgen op het. En ik weet dat je Avion is tegen goeie. Ja. Hoeveel jaar lang stijgt Avion Boys aan naar boven? De jij dat te weten? 010 843 5060. Dus dat wordt dan Anees, Kenny. Mibri gekke? Ja, je hebt de terrière wiskunde tori, ja. Hoeveel jaren stijgt Avion Boys al? Suriname, Holland. Want anders is er wel plein free. Holland is plein free. Hoeveel jaren bestaat Avion Boys? Kort en krachtig. Koetak is op. Hoeveel jaren? Nee, Kenny. No takete. No takete. No. Je zei even unoji. Hoe ben je overleg onderling? Nu kom je aan deze budgettaire 19 en budgettaire 19 de Europot. Nou, Anees, hoeveel jaar bestaat Avion Boys? Denk jij dat te weten? 010 843 5060. Kenny is een gekke, is het een plus 10 of een plus 20? Een hint. Dat is al een hint wat ik je daar vraag. Is het een plus 10 of is het een actie Kenny of plus 10? Plus 10. Een plus 10? Dus het is een plus 10, dus tussen de 10 en tussen de... Puntje. Denk jij dat... Het is weer Arkiboom. Erik, plus 10. Tussen 10 en 20. Hoeveel jaar bestaat Avion Boys? 010 843 5060. Heb jij het goed? Is de eerstvolgende CD natuurlijk van Avion Boys. Zakiliki. Hij is van jou. Het maakt niet uit wie je het Dubai. De woord wie drapen. Donk. Roya. No kiki kivi drapen tegen Tintak ja nu is moet je momati op Surinaamse tijd. Wie zou Dubai met zijn CD komt? If you sabba juist de antwoord. Hoeveel jaar bestaat Avion Boys?